Partner van TVA Sport Arena is Heckert Autogroep. Welkom terug aan de Sportarena Toffel, waar inmiddels Sef Vergoosen is aangeschoven. Dus ik automatisch switch naar het Limburgs. En achter mij nog steeds de club van de week, biljartclub De Preuvers uit Afwerde. Sef, ik weet dat ze wielrent, maar heb ze ook wel eens gebiljart? Ja, Ja? geprobeerd. En? De bel vloog naar alle kanten en ik had de keur verkeerd om. Dus ik ben me heel snel gestopt. Dat hoeft dus niet te krieten. Hartstikke moeilijk. Het liep allemaal makkelijk, maar dat is hartstikke moeilijk. Daar hebben we dich niet voor uitgenodigd. We hebben dich uitgenodigd aan het begin, of net voor de hervatting van de Eredivisie en de Jupiler League, om die licht eens te laten schijnen over de veerclubs. Maar voordat we dan beginnen, verveelt ze dich al? Hartstikke. Ja. Nee, ik verveel me helemaal en ik heb van allerlei dingen te doen. Ik ben alleen maar verbonden aan die club, dat wil ik dus niet. Maar los daarvan zeg ik, zie ik heel veel voetbal en ben ik ook nog met heel veel voetbal bezig. En wat moeten we dan aan denken? Wedstrijden bekijken, soms voor Eredivisie live optreden. Daar zien we dich nog vaker commentaar geven. Regelmatig het vertellen over coachen, over werken in het buitenland. Ik ben net terug uit Japan, daar ben ik een week geweest op een coachingscongres. Dus allemaal van die Wie de oude dingen. club ook geweest? Oh, ja. Heel erg warm leuk. ontvangen. Ja, typisch Japans. Ja. Dan zit het ganse land weer open en dan ben ze welkom. En dan wil iedereen, ook al komt er van 1000 kilometer ver, toch nog even met ik komen lunchen. Heel erg fijn. Ja. Ik wil de clubs, de Limburgse clubs, even doornemen in volgorde van wie ze gepresteerd hebben. En dan begint ze met Rode JC, want die staan op doelsaldo net boven VVV op de 5e plek in de Eredivisie. Ja. Wie, Vult mij gaat tegen. In deze zin, ik heb de allereerste wedstrijd van de competitie gezien, dat was Roda PEC Zwolle. Het Roda met hangen en wurgen een punt gepakt. En toch heb ik toen gezegd, nou, Roda hoeft zich geen zorgen te maken, er moeten zich dingen nog vinden. Maar die komen straks niet aan de linkerkant, om het zo maar te zeggen, maar bovenkantje, rechterrijke. Omdat ik vond dat de aankopen die ze hadden gedaan best goede waren. Alleen ja, het moest nog allemaal op elkaar afwerken gestemd. Mm-hmm. En dan kan ik over Danilo en dan kan ik over Nemet en dan kan ik over de keeper en dan kan ik over Kadar. Dan zeg ik jongens met bepaalde kwaliteiten. Alleen ja, wat blijkt nog een half jaar? Het is niet echt veel beter geworden. En dat brengt dan nog met zich met dat ze op die plaats staan. Terwijl ik had gedacht, nou, die kan ook best 11e of 12e staan, rondje winterstop. Nou, dat is dan niet goed gekomen. Te afhankelijk van Malky ook? Als Malky niet speelt of als Malky niet in vorm is? Kijk, we weten gewoon dat Roda elk jaar toch gaat inlevert. Hè? Dat is geen verwijt, maar een constatering. Gaan een aantal spelers weg, komt geen geld verbinden, moeten dus een aantal andere jongens weer gehaald worden. Ik denk dat de waarde van haal me even de die nu bij Mechelen zit, die vorig jaar bij Roda was. Jonker, dat die onderschat is geworden. Want Malky heeft natuurlijk heel goed gepresteerd het vorig jaar, dankzij Jonker. Nou, dan komt nu een Nemet neven te staan of in de buurt van hem. Hoeveel van verwacht werd, heb je RKC veel scoren. Kent ook gewoon goed voetballen, maar hij heeft dat nog te weinig laten zien bij Roda. Maar in combinatie met Malky is dat gewoon gans anders. Dus dat speelt ook absoluut een rol. Ja, daar komt nu Bonavacia bij van Ajax op het middenveld, verdedigende middenveld. Ja. Maar ik denk, welkome versterking, want volgens mij qua dat de positie was ze het hardst op zoek worden. Vanaf dat Vormer weg is, dat ze door een gaatje gevallen. Ja, ook omdat Danilo door eerst speelde en het er heel goed deed, maar centraal achterin liep het net lekker. Dus toen is Danilo naar achter gegaan en dan hebben ze daar dus een probleem. En dan is het de vraag van wie lost dat op. Alleen denk ik dat met het aantrekken van Bonifacio het probleem niet op is gelost. Ik denk dat gans Roda naar een hoger niveau moet. Een aantal spelers zijn onder hun kunnen gebleven. Dus is dat een verwijt aan de trainer? Of? Nee, dat heeft ook te maken met heel veel nu jongens weer. Dus die moesten gewoon inpassen. Dan vallen regelmatig ook wel jongens weg door blessures, schorsingen. Een aantal jongens blijven ook onder het niveau. Ja, en dan bus als coach constant zoeken, aan zoeken. Ja, wie lossen je nu op? Moet ik veranderen van systeem. Het Roda begon redelijk, maar kreeg daarna aan het einde van de competitie een hele sterke reeks. Pakken eigenlijk weinig punten uit. Ja, dan is het constant zoekende eigenlijk. En dat is heel erg jammer. Begreep ik goed doet in vooral dat Roda na de winterstop alleen maar beter kan? Ja. Ik denk ook dat ze beter gaan presteren. Maar goed,
realiteit is, ze stonden er niet goed voor. Het is kiele. Ze stonden er minder goed voor, denk ik, dan voetbal in Nederland aan het begin van het jaar dag. Ja, goed, dan moet het gebeuren, dat is absoluut. VVV staat er ook niet goed voor. 15e. Veel nog al met. Ik denk als VVV... Wie zou de nuance daarin tussen die twee? Ik dacht dat bij VVV, als ik me niet vergis, 12 nu spelers zijn gekomen. 17, nou. Ja, dat is behoorlijk. Ja, begin er maar aan. Ja. Nou, dan heb ze als coach ook nog te maken met dat een aantal jongens in die voorbereiding wegvielen. Blessures gekomen, de begin is al gedaan, een 4-3-3. Nou, dan bleek gewoon dat VVV als het ware een schietschijf is. Hè? Want elke tegenstander die tegen VVV gaat spelen wint en maakt een hele hoop golen. Dan moet er gaat gebeuren in die groep, want dan moest het omdraaien. En dat kreeg ze als trainer niet meer omgedraaid door nog meer te gaan trainen of anders te gaan trainen of besprekingen. Dan moet het gebeuren. Nou, wat is er gebeurd? Marcel Meeuwis is uit de ploeg weggevallen en de coach heeft gekozen voor een 4-4-2. En dan moest ze het geluk hebben dat ze door die wisseling, want ik denk dat het toch met het te maken en punten is pakken, of in elk geval in het veld iets gebeurt waarvan die groep zegt, hey, dat Ligos gaat beter. Nou, er zijn punten gekomen en VVV stuit op de positie waar ik dacht dat ze dus zouden kennen of moeten staan rond deze tijd, maar het heeft er veel slechter voor gestangen. Nou, er is het gebeurd in die groep. En van een schietschijf is het eigenlijk een elftal geworden wat goed stuit, wat degelijk is en ja, wat lastig te bespelen is. Nou, wat behoudend voetbal werd verweten? Dat is het dus absoluut niet. Het is gecontroleerd. Het is kort bij elkaar. Het is ook wel eens noodgedwongen iets meer op eigen helft dan op de helft van de tegenpartie. Maar daar is niks mis met. Ik vind dat ze goed staan. En van daaruit gaan ze dus ook goed naar de andere kant. Want de kunnen wel goed staan als ze de bal kwijt was. Maar dan moest wel naar de andere kant toe. Nou, ze zijn in een fase terechtgekomen dat ze weinig golen tegen kregen. Regelmatig een bal erin stampen. En wat ik straks zag, Roda moet naar een hoger niveau. VVV is aan het einde van de competitie naar een hoger niveau gegroeid. En moet dit gewoon vasthouden. Dat is gewoon makkelijker. Dus ik denk dat de kans om niet bij de laatste 3 te komen is aanwezig. Ja, dat is positief voor de eredivisie ploegen. Ik zei VVV 4-4-2, maar dat bedoelt ze eigenlijk... De rechtsbuiten speelt een beetje tussen de linies laatste gedeelte. Het gaat verkapt en de tweede spits zakt ook nog soms een beetje in. Ja. Dus als het ware een 4-5-1. Maar ja, zeg ik, die cijfers, die getallen bepalen niet de speelwijze, de uitvoering daarvan. Ja. En dat doet VVV gewoon goed. Nu hebben ze allebei een begin waar ze gelijk een visitekaartje af kennen en misschien wel moeten geven. Roda JC Toes tegen NEC komend weekend en VVV op bezoek bij NAC, een van de ploegen die nog onder hun stond. Ik zie ze beide winnen. Kijk, dat zijn teksten die hoor ik hier. Nee, maar waarom zou VVV bij NAC niet kunnen winnen? Op het moment... Het wordt verschrikkelijk jammer dat VVV Toes van Roda verloor en de winterstop komt erachter. Dus ze zaten in een goede reeks. De wits, de komt op het moment dat die doorbroken wordt. Dat gebeurde een keer. En daarna moesten ze die weer kunnen pakken. Nou, die kans hebben ze niet gehad. Dus de winterstop is gekomen. Maar op het moment dat VVV doorgaat met waar ze dus sterk in worden en waarom zouden ze dat niet kennen, hebben ze dus kans om in Breda te winnen. Ik zie die door winnen. Roda Toes, ja, waarom kan ze niet van NEC winnen? NEC is of NEC moet ik zeggen, is geen verkeerd team, maar ook nogal gaat wisselvallig. In het begin van het jaar heel veel uit gewonnen. Later is er ook de klad in gekomen. Het wisselt nogal eens. Ik zie Roda absoluut winnen. Mooi. Ja. Gaan we naar de Jupiler League, waar MVV het fantastisch gedaan heeft de eerste helft van de competitie. We hebben een paar puntjes moeten inleveren door het faillissement van AGOVV. René Trost, of MVV mag ik eigenlijk zeggen, hebben ervoor gekozen als enige Limburgse club niet op trainingskamp te gaan. Dat is niet fout. Waarom gaat ze op trainingskamp? Om te trainen. Nou, op het moment dat wie het vorige week het weer hier zo is dat ze hier ook kan trainen, kent dat hier ook. Maar als ze op trainingskamp gaan, hebben ze toch meer mogelijkheden, meer tijd, meer ruimte om ook met die groep bezig te zijn, met die spelers bezig te zijn. En MVV heeft dat niet zo nodig, want het zit vrij goed. Dat is een hechte groep. Nou, op het moment dat ze zeggen van we blijven hier en de kinderen staan ze weer afgelopen week hier goed trainen, hoeven ze niet per se weg te gaan. Wat ik zeg, als ze die andere clubs... Als ze weggaan,
dan hebben ze meer rust in de tent. En ze zeggen van nou, we stonden toch wat moeilijker voor. Hè. VVV gaat niet soepel. Is een stuk beter geworden, maar de positie waar ze staan is niet goed genoeg. Want ze willen niet bij die laatste 3 komen. Rode heeft het moeilijk gehad. Ja, als ze dan op trainingskamp gaan, zeg ik, heb ze door de ruimte en de tijd om in alle rust met spelers en met die groep bezig te zijn. En dat is het voordeel van een trainingskamp. Dat kennen ze als ze hier is namelijk niet. Want die hebben ook voetballer geweest. Ja. Op het moment dat ze hebben getraind, willen voetballers naar huis toe. Ja. Als ze in Turkije zitten, is het moeilijk naar huis toe gaan. Dus dan weten de spelers gewend. Ze zijn de ganse dagen en avond beschikbaar om samen met de technische staf met dingen bezig te zijn buiten de training. Ja. En dat is de kracht van het. Het is niet 2 keer trainen. Het zijn individuele gesprekken. Het is extra aandacht aan spelers. De kinderen het afgelopen half jaar kunnen ze doornemen. De kinderen videobeelden laten zien. En iedere speler is op zich gemaakt daar. Want hij hoeft niet naar huis. Ja. Dus dat is de kracht van een trainingskamp. Ja, MVV koos dus voor Leuven en Meersen in eigen geleding om te spelen. Het MVV zich verrast en denkt ze dat ze een kans hebben om echt ook kampioen te worden? Ze hebben de grootste kans, denk ik. Sparta zit kort achter hun. Helmond Sport zit er ook, Cambuur zit er, Go Ahead zit er nog bij komen. Ik denk dat op Sparta veel te veel druk zit. Maar Sparta heeft ook de meeste financiële middelen. Jawel, maar goed, er zit wel de meeste druk van ze moeten. Dat zeggen ze ook gewoon. MVV moet niks, maar ze willen. MVV heeft gewoon een heel goed team en een heel goede bank. Want we zeggen wel eens de bank bepaalt het resultaat. Voor een groot gedeelte is dat zo. Mits die bank positief is. Want als er etters op zitten, dan maakt die bank het niet beter. Nou, bij MVV is dat dus niet het geval. Dan hebben ze een hele hechte groep. Ze hebben het in het begin, met name de allereerste wedstrijd, waar ze in Eindhoven achter staan met 2-0, het misgaat door uiteindelijk te winnen. Ja. Ze hebben een degelijk elftal, ze hebben een goede mentaliteit, ze hebben een heel bewuste speelwijze. Dat is ook een beetje, niet op de counter, maar goed gecontroleerd. Verdedigend stuit het goed en vanuit de tegenaanval keren. De puzzelstukjes zijn er in elkaar gevallen. Prima in elkaar en het bleek dat ze moeilijke wedstrijden ook kunnen winnen. Wie? Maar Eindhoven U2-0 achter en ze winnen hem nog met 3-2. Dat heeft René Trosten ook gezegd. Dat was een kentering mentaal in de groep. Ja. Zo kan natuurlijk ook andersom gebeuren. Ja, maar daar is de groep te sterk voor. De kwaliteiten zijn er. Het is op elkaar afgestemd. Ze spelen met heel veel discipline. Ja. En ik denk dat René er ook heel sterk op waakt. Hè, van diegene die zich naar Nederland houdt. Die gaat er heel gauw uit. Dit is wat we willen. Daar gaan ze ook voor. Ja, dat ziet er gewoon prima uit. MVV is een elftal wat speelt om te winnen. Ja. En niet om niet te verliezen. Er zit heel veel enthousiasme in, heel veel strijd. En dan kiept het meestal nodig toe. En dat gebeurt ook gewoon. Dus ik zie MVV als grootste kans hebben. Gaan we naar Fortuna Sittard. Dat dichtwaarts vorige week in Japan. Maar Willy Boes is uitgeroepen tot beste trainer van de eerste helft in de Jupiler League. Proficiat Willy, maar... Dat verdient er ook, denk ik. Ja, we ook vragen. Wil begint natuurlijk onder de meest moeilijke omstandigheden. Ook een aantal jongens weg, weer een aantal jongens erbij. Waar van de boete wordt gezegd van, wat moeten we ermee? Een paar jonge jongens, die Briels is erbij gekomen, Quinn Kruijsen is erbij gekomen. En het wordt in het begin inderdaad zoeken. En op dat moment denk ik dat ze de echte goede coach leert kennen. Want het blijft gewoon hartstikke rustig. Hij blijft gewoon bezig met hetgeen wat er met de jongens af heeft gesproken. De gaat uit van een bepaalde speelwijze, blijft er in coachen, blijft er in trainen. En wie ze het besluit hebben genomen om min of meer zonder Prins Rijkomaar te gaan spelen. Op dat moment viel Fernando Riksen nog weg. Toen is er ook op een of andere manier een klik gekomen. En toen zijn ook bij de visie, bij het trainen, bij het coachen. Beide waren ook niet op trainingskamp in Turkije erbij. Niet erbij. Oh, goed, dat wist ik dus niet. Ja. Maar op dat moment zie je dat de resultaten ook komen. Ja, dan komen ze ook in een flow terecht. En wat is het sterkte dan van dit Fortuna? Dat ze er tussendoor een wedstrijd verliezen, maar dan pakken ze het weer op. Ja, en dan is het toch een heel hechte groep. En van dat standpunt doet gezien zeg ik, ja, Fortuna zal ook na de winterstop een keer verliezen. En misschien nog een keer. Maar ze zullen toch aan die puntje komen om de na-competitie te gaan spelen. Dat gaan ze halen. Ja. Dan maken we, sportief maakt Fortuna eigenlijk een fantastisch seizoen. De Fortuna begrippen de laatste jaar. Aan de andere kant hebben ze het faillissement van AGOVV. En Vindam zit op de schub. Maar bij Fortuna is het dan nog steeds... ontzettend. Dat is kiele. Maar de kracht is dan toch dat ze dat op een of andere manier
als coach, als technische staf, helpt ze dat toch buiten die groep. Want dan merkt ze dat in die groep, in de speelwijze, in wedstrijden, merkt ze dat absoluut niet terug. En dat is ook een kracht. Ja, maar moeten wij vrezen voor Fortuna? Ja, absoluut. Ik denk, daar waar de zaak zo penibel is als in Sittard, waar ze dus ook gewoon uiterlijk op een gegeven moment aangeven van nou, we hebben nog een paar duizend euro in kas. We zullen voor het einde van het jaar, ik geloof 2 ton bijeen moeten hebben om door te kunnen gaan. Ja, dan moet ze zich absoluut zorg maken. Maar van de andere kant heb ik ook weer het vertrouwen in de mensen die er nu zitten, dat die dat toch weer opkrikken en het zo ver brengen dat ze inderdaad deze competitie weer uitspelen. En dan moeten we helaas weer verder kijken. Want het zou toch doodzonde zijn, net nu ze het sportief op de rails hebben. Ja. Dat ze op een andere manier weer teruggefloten werden. Maar goed, de realiteit is dat kind. Ja. Dat zou hartstikke jammer zijn, maar het kan wel gebeuren. Dat blijkt. En nu hebben ze een samenwerking met Roda toch aangegaan op het gebied van de regionale jeugdopleiding. Ja. Dicht was een van de mensen die moeten het eigenlijk niet meer over hebben, Sporting Limburg toen, vergeten. Maar ook dit, zelfs een samenwerking op jeugdgebied, leidt toch weer tot verhitte gemoederen. Ik ben daar heel erg duidelijk in. Natuurlijk op het moment dat er sprake van is dat gewoon supporters we denken dat ze voor een fusie geskallen, dat het de voorloper is van een fusie. Laat dat vooral even weg. Ik blijf zeggen, er is maar één goede oplossing dat gans Limburg, dus ook MVV en ook VVV, zich aansluit bij de regionale jeugdopleiding. Want we hebben geen 10 talenten. We hebben elke leeftijdsgroep door een stuk of 10, 12. Die moesten met nog een stuk of 4, 6 jongens erbij bij elkaar zitten. Die moesten alle aandacht hebben. Die moesten volop trainen. Die moesten op alle mogelijke manieren voorbereiden op de laatste stap naar de situatie van beroepsvoetballer. Daar moesten ook alle middelen in stoppen. Dus dit wat Roda en Fortuna probeert, zeg ik prima. Maar dat is niet wat het zijn moet. Nee. Ik ben daar heel duidelijk in dat ik op het moment dat we het maximale eruit willen halen. Waarom kan dat op jeugdgebied in Limburg? Ja, dat is dan toch de emotie die een rol gaat spelen. We hebben gemerkt, na de gesprekken die Roda en Fortuna hebben gevoerd, wie dat even uitlegde, wie mensen dan in de emotie gaan zitten en wie mensen dan ook weer gaan terugstappen. En gelukkig toch weer op de rails hebben gekregen om weer bij elkaar te gaan zitten en met elkaar te gaan spreken. Dat lijkt zien hartstikke gevoelig, maar we vergeten één ding. Het gaat niet om mijn emotie, het gaat om de jeugdspeler. En ik ben ervan overtuigd dat er zijn er gelukkig een aantal doorgebroken of zijn aan het doorbreken, wie Brian Smeets bijvoorbeeld. Als Brian 4, 5 jaar eerder een heel intensieve jeugdopleiding had gehad, had er nu van 2 niveaus hoger geweest. En ze kent ze over meer spelers kallen. Ja. Dat is zeer jammer, maar het gaat om dat talent. En daar gaan we aan voorbij. We gooien de emotie van ons erop en dan gaan we weer 3 stappen terug, helaas. Ja, inderdaad, helaas. Ik wil eigenlijk afsluiten met een niet-voetbalfeit. Want op het moment dat dit opgenomen werd, hebben we de interviews bij Oprah Winfrey van onze grote vriend Lance Armstrong nog niet gezien. Maar ik ben eigenlijk heel benieuwd wie Stig als fervent wielerliefhebber er tegenaan kijkt. Nou, ik heb het geluk gehad dat ik in 2008 ben ik uitgenodigd door Rabo Wielerploeg. Niet door de Rabobank, maar door de wielerploeg. Om een toeretappe te volgen. Dan zit ik... Frans Maas in de auto? Net door Frans, net door Erik Dekker wordt daar en Erik Breuking wordt toen nog ploegleider. En dan zit ik aan de tafel bij renners en bij ploegleiders en dan kreeg ze dus alles met. Nou, en dan merk ze, ik al even 2008, dat alles wat door rondom de Tour de France rondrent, dat weet gewoon Armstrong gebruikt doping. Want daarom zijn ze ook, vooral de media, zo, zeg maar, op zoek geweest naar hem. Want iedereen wist het, maar niemand kon het bewijzen. Dus er hong een sfeer van, we kunnen het niet hard maken, maar hij gebruikt doping. Het zal wel een keer eruit komen. Daarom hercirkelde ook naar de naam van Bruneel. Dat bleek ook later, want toen er is gegaan naar een andere ploeg, hebben ze die ploeg niet toegelaten in de Tour. Dus daar speelde van alles. En voor de insiders, de kenners, hoort dat hartstikke duidelijk. Ja, het komt er dus nu allemaal uit. Dat is duidelijk. Maar was toen niet duidelijk dat 80% van het peloton dat deed? Los daarvan, hij wordt de man die in de picture stond, dat er alles won. En nu bleek ook dat dat ook met doping is gebeurd. Dat er daar ook een geweldig spel heeft gespeeld naar teamgenoten, die als het ware onder druk gezet zijn geworden. Ja, dat is natuurlijk een liste wat zich in zo, maar daar is er schijnbaar de meester in geweest. Maar uiteindelijk zeg ik, kunnen we toch weer boeten, kunnen we toch weer boven. En ik denk dat we nu ook zo ver zijn dat als we goed doorpakken in de wielerwereld, dat we dan inderdaad zo goed als schoon krijgen. Ja, en dan krijg je denk ik een wielersport zonder historie.
Nee, die historie bleef. Die veegt ze toch weg? Want Ja. ook aan alle grote winnaars zit een dopingverleden. Dus van Zoetemelk tot Ja. Merckx. En toch zullen we over blijven spreken. Toch zullen we die beelden blijven zien. Ook wie Michael Bogert die etappe heeft gewonnen. Wie Peter Winnen de halve wedstrijd gewonnen. Die historie die blijft. Dat insinueert ze iets wat nog niet bewezen is trouwens. Nee, maar ik wil alleen maar zeggen, die beelden die blijven. En die willen we blijven zien. Ja. Weten wat er is gebeurd. En hopelijk gaan we inderdaad, en ik geloof in de goede kant doen. En dat ze straks winnaars krijgen van ze zeggen, ja, dat zijn dus echte winnaars. In het voetbal geen doping? Want die vraag kreeg ik heel vaak van. Dan zal het in het voetbal toch ook wel zijn. Ik weet niet of er sprake is van doping. Voetbal is natuurlijk een totaal andere sport. De coördinatie speelt een rol. De concentratie speelt een rol. Anders als bij wielrennen. Wat wel gebeurt is met name de topploegen. En de spelers daarvan. Die veel moeten voetballen. Veel moeten reizen. Europees. Landelijke beker, internationale wedstrijden, noem maar op. 60, 70 wedstrijden per jaar. En die wedstrijden valt nog wel allemaal met het reizen erbij. Ja, dat duidt een aanslag. En ik kan me best voorstellen dat die spelers extra begeleid werden. Want ze moeten wel fysiek op de been blijven. Want we onderschatten het reizen wat er gedaan moet worden. Dat is veel zwaarder dan die wedstrijd spelen. Daarom verbaast het me dat coaches een relatiesysteem toepassen. Maar bijvoorbeeld van Nederland uit naar Rusland gaan voetballen. En spelers boeten het elftal houden, maar ze op de bank zitten. Dan zeg ik, ja, als ze het ook bieden hebben, laat ze dan maar voetballen. Als ze zegt roleren en rust geven, laat ze dan nog toe. Want dan krijgt ze dus rust. Dus om op de vraag terug te komen. Ik denk best dat die ploegen, die teams, die heel intensief met voetbal bezig zijn, 10 maanden lang. Want we onderschatten de fysieke belasting van voetballers. Nou, dat die op een bepaalde manier geprepareerd werden. Of dat doping is, dat weet ik niet. Maar dan moeten wel extra voorzieningen voor worden getroffen om ze op de been te houden. Absoluut. De Sticht zegt niet direct dat het doping is, maar eigenlijk noodzaak. Ja, wil ze dus zo lang, langer dan 10 maanden in het jaar, op zo'n hoog niveau blijven presteren, ja, dan heb ze wel wat extra's nodig. Ik heb zo ook een lange reis achter de rug vanuit Japan. Ik moet zeggen, de zuster nog goed doet. Dankjewel. Dus ik denk dat er ook de nodige doping aan te pas is gekomen. Seb, ik bedank je in ieder geval voor het interview. Het is hoogste tijd om het tegen Arjan Hane op te nemen in ons Kickstartspel. Dus ik nodig beide heren Ger-Oet aan het doek. Ja, we zijn klaar voor het Kickstartspel met Arjan Hane, Seb Vergoosen en natuurlijk ook de Nederlands kampioen biljarten. Dat jij door vroeger gevoetbald, Raymond Zwerts, bij HRC was het, hè? Ja. Zo heet dat toch clubje dan? Ja, absoluut. Keeper. Zullen we daar laten beginnen, Seb? Dat denk ik. Kunnen we zien wie het moet. Record, voordat ze begint Raymond, record nog steeds in handen. Het gaat ook niet verbroken worden. Aziz Kalouta van Fortuna, 300 punten. Dus 3 pogingen van maximale score 100 punten. Tweede plaats Ricky van Aeren 210. En een gedeelde derde plaats hebben we Malky en René Trost. Ik voel de druk. Werk aan de bak. Ik voel de druk, ja. Ik kan. Eerste poging, ben benieuwd. 10 punten. Dat is... Kom maar, jong. Dat is netjes. Er mogen dadelijk geapplaudisseerd werden als een hoge score is. Arjan. Kijk. 30 punten neemt de leiding, ja. Arjan, ik zeg straks linkshandig en doe schuts met rechts. Ja, alleen voetbal doe ik met rechts. De rest alles met links en alleen voetbal met rechts. Ja. Sef schudt hem tussen. 90 punten voor de oude meester. Ja. Maar er is nog niks gebeurd. Raymonds tweede poging. Kijk. Oeh, daar gaat de camera. Neem eens gezien, doe maar over. Derde poging mocht dadelijk met Q. Daar zei iemand iets over wippen, maar ik begreep het niet. Tweede poging Arjan met zijn rechter. Kijk. 20 tel ik er toch bij. Dus kom je op totaal op 50. Ja. Sef, eerste poging 90. De best nog helemaal in de race voor de ereplaats. 130 in totaal, dus 40 punten erbij. 130, ja. Dus dat betekent dadelijk dat een tweede plek zit nog in de mogelijkheden. Derde poging van Raymond. Revanche voor de tweede. Kijk. Hoe extra leer. 100. Ik twijfel.
Ik twijfel. Ik denk dat het er geen worden. 20? 50 in totaal wordt gezegd. 50 voor Arjen. Kijk, daar mag hij mee thuiskomen. 80 punten erbij. Super. En zet zich steeds op 130, 210 punten. Is de tweede plek. Dus bij 80 gedeelde tweede plek, bij meer dan 80 voorlopige finale plek. Het boardroom sheet is niet extra. Dat, nee. 60 punten erbij, 190. Kom erbij, Sef, kom erbij. Domet, mogen ik wel feliciteren, doe ik even voor de camera als dagwinnaar. En natuurlijk krijgt u een groot applaus. Zo. Tot nu toe, even denken, een vierde plek. Nee, een verkeerd, vierde plek, ja. Ik bedank alle drie de heren voor de komst naar de studio. Allemaal heel veel succes in de verschillende takken van sport. En Sef in het becommentariëren van die sport. Sportarena is er volgende week uiteraard weer hier vanuit de studio. Een heel fijn, koud weekend met veel sneeuw ben ik bang. Maar in ieder geval tot volgende week. Hoi! Partner van TVA Sportarena is Heckert Autogroep.